Voor veel mensen is dit geluid niet heel prettig. De mug is weer terug en de combinatie van warm weer en regen zorgt voor een extra grote toename. Volgens Geert van Poelgeest is het logisch dat de mug zich laat zien. Ja, dat is de tijd van het jaar. De winter is geweest, dan zijn de muggen ja, die zijn elders en dan komen ze nu uit. Ja, het is natuurlijk best fris geweest de afgelopen tijd. En dan, als je dan een hogere temperatuur krijgt, dan ontwikkelt de natuur zich versneld. Dus dan krijg je waarschijnlijk een ophoping van soorten dan. Ja, ik heb zeker last van muggen. Ik heb altijd toch dingen openstaan en zo, maar ja, ze gaan mijn huis altijd voorbij. Want wat vind je nou het meest irritant aan die mug? Dat het mij bijt. ja, ik moet de hele tijd gewoon zo doen. Het jeukt gewoon. Dus ja, ik moet de hele tijd zo gaan. De een is lekker en de ander niet. Ik ben helemaal niet lekker. Nu regent het ook. Het is behoorlijk nat. Dit is wel echt het weer waar muggen heel erg van houden. Ja en nee. Je hebt ook muggen die in de winter zijn. Je hebt heel veel soorten muggen. Je hebt ook wintermuggen. Die zie je alleen maar in de winter. En niet in de zomer en de lente. Je hebt ook herfstmuggen. En de bekende muggen waar wij dan last van te hebben, dat ze ontsteken, dat zijn trouwens alleen maar de vrouwtjes. Ja, die zijn in de zomer en het voorjaar. Ja. En voor het weren van de muggen heeft Van Poelgeest toch een aantal makkelijke tips. Ze houden van stilstaand water. Dus als je een emmer ziet, of een gieter, of een plasje met stilstaand water, gooi dat even leeg. Nou, hoe kan je dan als in je huis, hè, want ik vind het ook niet lekker als er 1000 muggen in mijn huis zitten. Dat gebeurt ook niet. Wat wij hebben gedaan, dat is gewoon een hor in ons raam geplaatst. En daar heb je nergens last van. Gewoon heel simpel.